daar ben ik, de Alvestedenhal. En Joert is het Sofie, de Alvesteden Battle. En het is wel leuk, want jaren had squallen dat mij. En zaken hierdoor hun juffen en masters haar een studiedag. Dus die komen even te zien. Dus het is echt nogal je bekend. Dus ik laat me verrassen. We maken er een hele mooie Alvesteden Battle van. Let's go. Eerst maar even een bakje koffie scoren. Tekst nog even trommen. En ik had toch nog even een extra jas meegenomen. Want ik ben bang dat het toch moet fris is. Het is toch wel aardig koud in de hal. En ik wil net verklommen, want dan is er niks onder. Dus ik kan nog wat mofkes maaien. Maar het goed komen. Ja, eerst maar even koffie. En daarna de hele mannen geven we eerst een soort van generale repetitie. Alles even terugnemen. En dan om kwartier komen de bezoekers, zeg maar. En dan is het voor het echtje. Dus... ik had het zin niet. Wie vraagt hier? Ik zo leuk. Ze liet een stukje short track zien, kunstskaatsen, ijshockey en een stukje lange baan marathon. Dus wel leuk dat al die disciplines een beetje om bod komen. En ja, dat ik daar pad van wezen maak. Dus ik had er weer nog 10.